Ons is terug om me op van die map te pluk. Ja, ons is terug. Ja, mijn broer, wat gaan dan nou? Nee, maar mijn broer is niet de kazak. Smaak op brunde, kom gaan aan. Nee, mijn broer is nou. Smaak is wat mijn moeder maar nou wat een man gezien. Ja, mijn broer, kijk jij, waarom dan? Maar is nu hoor. Het was zelfs mijn broer. Ah ja. Ze loopt zo aan die straat en denkt net mijn mind zijn van. Man, je moet nog eens zoek. Hij valt in mijn hand. Ah ja. Wat zijn Louis? Maar ja, dit verloren van haar, ja. Dat is mijn broer. Mijn broer, jij hebt een kabotje, ja. Waar blijf je? Ze blij aan door de straat, hè. Zie je? Ja, we gaan dan Maxima. Je hebt een kast aangebracht. Ik kan nog zo niet achter zo lang nog studio toe gaan. Wat je dan om te doen vandaag? Waar ze kunnen van die echt van we zijn nu nog kunnen van die echt. Nee, ja. Zie je? Nog studio toe gaan vandaag hoe een soort gaan maken. Waar is de kaasbier? Nee,